Na de opening van de printing house heeft de minister van Binnenlandse Zaken, Mike Noor Salim, een persconferentie belegd waarop de pers verschillende vragen kon stellen aan de minister en ook nog de andere heren die aan de tafel zaten. We voeren nu naar deze persconferentie. Een heleboel geweest in de pers de afgelopen maanden over het ID-project, de ID-kaart, over de prijs ervan, het bedrijf waarmee gewerkt wordt. Vandaar dat we ook Boško Bosilevic hier hebben als deputy CTO van Vlatacom. Eventueel als er vragen zijn rechtstreeks over de ruis die er ook is ontstaan over hun werk in andere delen van de wereld, zouden die ook rechtstreeks naar hem kunnen, maar dan wel in het Engels. Of waar nodig zullen we voor hem vertalen. En ja, de minister, mijn persoon en de directeur Menso, die zijn er voor de technische / eventueel als er een beetje politiek getinte vragen zijn, zal de minister daarop ingaan. Ja, de floor is yours. Dank u wel. Als u dus uw hand in de lucht houdt, kan ik uw beurt geven. Geeft u aan welk mediabedrijf u vertegenwoordigt en hou rekening dat u maximaal 2 vragen mag stellen. Kawish Ganesh, Dagblad Suriname. Ik weet niet wie hierop zal willen reageren. Ik zou heel graag willen weten over de multifunctionaliteit van zo'n ID-kaart. Is het nu bijvoorbeeld zo dat de doorsnee burger geen uittreksel meer nodig heeft? Kan er daarover duidelijkheid komen? Eerste vragenronde en daarna door naar de volgende persoon. Goedemiddag, ik ben Simone Awana van Suriname Herald. Mijn vraag is, wat zijn de kosten voor deze nieuwe ID-kaart? Misschien kunt u vraag iets concreter zijn over de kosten voor de burger of wat gaat het project kosten? Nou, het kan beide zijn. Oké. Naomi Hoeper, de ware tijd. De duur om in aanmerking te komen voor deze ID-kaart is 30 dagen. Waarom duurt het 30 dagen? Frieperson van Radio 10. Ik wil even weten de gegevens zijn confidentieel. En omdat de confidentialiteit strikt is, wil ik even weten hoe de gegevens verzameld zullen worden. Bij wie ze verzameld zullen worden en als de overheid de gegevens ook voor derden beschikbaar stelt, etcetera, etcetera. Nog 1 persoon in de zaal die nog een vraag wil stellen in de eerste ronde? Nee, dan wil ik de heer aan de tafel in de gelegenheid stellen om antwoord te geven op de gestelde vragen. Oké, dank u wel. Welkom ook van mijn zijde. Er is een vraag over de functionaliteit van de ID-kaart. Is het zo dat er geen uittreksel nodig is? In het ontwerp van de kaart met de mogelijkheden die hij biedt, zoals contactless-chip die erin is opgenomen, heeft dus informatie welke ook op jouw nationaliteitsverklaring en uittreksel voorkomt. We hebben expliciet, heb ik daarnet gesteld, dat wij dus de eerste fase van dit project lanceren. De eerste fase hield in onder andere opening van de printhouse en het lanceren van de eerste ID-kaart. We weten, een van de redenen van het vervangen van de ID-kaart was de gevoeligheid tot het vervalsen en de vele gevallen van vervalsingen, ook mensen die onterecht waren. Dus hebben wij alvast gezorgd voor een ID-kaart die dus voldoet aan alle internationale veiligheidsaspecten. Tegelijkertijd biedt deze kaart een aantal mogelijkheden, zoals u dat zelf hebt gesteld. Het uittreksel tot het verleden gaan behoren, nationaliteitsverklaring. Maar anno vandaag dus is het zo dat wij nog niet overgaan daartoe, omdat wij landelijk rond 40 bureaus hebben en alle bureaus moeten voorzien worden van apparatuur, de mensen moeten worden getraind. Dat is 1. Er is een overgangsregeling van 3 jaar. Dus de oude ID-kaarten zullen nog worden gebruikt voor de mensen die het nog hebben, maar we zullen ze oproepen om hun kaart te vervangen. De bedrijven, de instituten die in tijd informatie kunnen traceren van een kaart, die moeten ook worden voorzien of ze moeten ook aanschaffen een reader zodat dat kan gebeuren. Er zijn nog dus
in de komende periode, en daarom heb ik gezegd is fase 1, zijn er nog enkele zaken die moeten gebeuren. Zodat je het maximale uit de kaart kan halen. Maar zoals hij nu is hij in elk geval veilig genoeg voor de burger op de eerste plaats. Dat u gegarandeerd mag zijn dat er geen tweede, als Kawish rondloopt of plotseling Kawish wordt opgepakt omdat iemand met uw homemade ID-kaart een pakket heeft gepost met verboden spul. Dus sowieso betekent dat wij in de overgangsregeling in de periode zullen gaan werken. En als u me concreet vraagt welke tijdspannen, wij willen binnen nu tot 6 maanden dat gerealiseerd hebben. Dat is nu in zijn planning van fase 2. Er is een vraag over de duur. Waarom duurt het 30 dagen? Als u in de gelegenheid was om dat hele proces te zien, zou u zien dat in de printhouse in ieder geval een enorm veiligheidssysteem is ingebouwd. Van enrollment daar op elk bureau tot het printen hier bij ons printhouse. Betekent dat je vroeger een homemade printer kon hebben, je kon direct printen. Maar er zijn een aantal belangrijke stappen die moeten worden doorlopen. En ter wille van de veiligheid zal ik die stappen niet doorgeven. En de wet zegt maximaal 30 dagen. Dus het is niet zo dat je precies op de 30e dag je kaart krijgt. Het kan in 2 weken. Depends on de toestroom van kaarten. Maar we hebben het in de wet veilig genomen 30 dagen. Ik zal de vragen omdat wij hebben gezegd wij vervangen de kaarten, is dat gratis. Ook, met name ook voor de 16-jarigen die voor het eerst een kaart gaan maken. Als je het verloren hebt en je hebt je kaart toen niet vervangen, zal je wel, ik dacht dat het 75 moet zijn. Heb ik het goed? Heb ik het goed 75? Ja, dus je hebt kosten en boete. En de wet volgens mij praat over een boete van, ik dacht 75 euro. 75 bij verloren. Ik wil misschien Gadelito vragen als er nog andere informatie die ik heb gemist. Over confidentialiteit en dus verzamelen van de gegevens. Die worden dus centraal opgeslagen in de datacenter van de overheid. Het beheer daarvan blijft bij CBB, omdat het gaat om de burgerinformatie. En de informatie wordt op basis van de kaart, zal in de toekomst, zoals de minister ook zei, uit de kaart gelezen kunnen worden, waarbij derden dan die informatie uitlezen uit uw kaart, pas wanneer u met uw duim toegang geeft tot de kaart. Maar vanuit CBB zelf geen beschikbaar stellen van data voor derden. Dus ook niet voor de politie, ook niet voor justitie? Die zijn geen derden. De overheid zal wel eventueel, maar dat gaat ook met regels en eventueel zijn we nu ook drukdoende aan de privacywet om dat goed te regelen, zodat de burger zich niet druk hoeft te maken dat informatie zomaar tussen ambtenaren wordt gedeeld. Zijn er nog vragen uit de zaal, dames en heren? Onduidelijkheden? De minister heeft mij aangegeven wat De kosten voor het project. Is in DNA zo vaak genoeg, maar goed. Het systeem dat vandaag in gebruik is genomen kost $9,7 miljoen. De ID-kaart is daar onderdeel van. In dit systeem nogmaals praten we over servers ten behoeve van de datacenter en een backup datacenter. We praten over 400.000 ID-kaarten, 100.000 rijbewijzen, 62 modules zoals u dat gezien heeft voor de enrollment, dus op de verschillende bureaus tot in het verre binnenland, de installatie. Maar nogmaals, met dit platform dat hier dus in gebruik is genomen, praten we niet alleen over het aanmaken van ID-kaarten, maar we praten over rijbewijzen, paspoorten, you name it, alle documenten die makkelijk
die de staat Suriname uitgeeft en makkelijk na te maken waren, worden door dit platform overgenomen. Ik word ook net ingefluisterd. Ook solar sites voor de BVB's die in het verre binnenland liggen, waar er geen stroom is, zoals Wamalasemutu, Depike, Sneeskondre. Op die locaties is er daar ook in dit, dit is een turnkey project, kan ik het zo noemen, waarbij ook de solar sites zijn meegenomen, zodat het systeem gewoon kan draaien. Ook nog een generator voor de printhouse, zodat als stroom mag uitvallen, het werk hier gewoon door kan gaan. Eenmaal 10 per dag. De politie van het resort De Nieuwe Grond kreeg in de late avond van 12 maart de melding dat er aan de Helena Christinaweg ter hoogte van pand nummer 192 een lijk in het bossage was aangetroffen. De wetsdienaren troffen bij aankomst op de locatie de beller aan. Die verklaarde dat hij bezig was gras te snijden en op een bepaald moment een lijk zag dat in verre staat van ontbinding verkeerde. De afdeling forensische opsporing en een arts deden eveneens de locatie aan. Volgens het voorlopig onderzoek bestaat het vermoeden dat het ontzielde lichaam van een man van Creoolse afkomst is, voorts dat hij van middelbare leeftijd moet zijn geweest. Na overleg met het OM is het ontzielde lichaam in beslag genomen. De recherche van Regio Midden zal deze zaak verder onderzoeken in samenwerking met de afdeling forensische opsporing. Belanghebbenden worden opgeroepen zich in verbinding te stellen met de recherche van Regio Midden op het telefoonnummer 58 0677. Nogmaals 58 0677.